zo lekker. En het nekkie, hier. Kijk, een parendans. Een hele goede middag, lieve vrienden. Het is vandaag alweer reeds vrijdagmiddag. En het is 5 maart. Maar het roodse staart, nou, dat kun je ook wel merken, want het zonnetje schijnt nou. Ja, lekker. Het is 12:51 en om rond 1:30 komt Astrid weer om te helpen mijn huisje schoon te maken. Dat ik ga zo meteen eerst even met de hondjes lopen. Ja, want dan ligt er alleen te mopperen van vrouwtje, schiet nou op. Ja, ik schiet op, meisje. En dan komt de andere erbij, hè? En ik heb een kikker in mijn keel. Ja, wil ook niet echt. Maar ja, gebeurt iedereen wel eens. Gisteren de nieuwslezer, hè, had een kikker in zijn keel. Ja, op de televisie. Zo. Dus ja, dat was een leven leuk. Geen corona hoor, nee. Een kikker in mijn keel, zei hij. Ik denk, hallo. Geintje gaat wel de rond, hè? Geen corona, nee. Maar ik heb het wel, een biertje. Maar ik kon het gisteren niet eens niet vinden. Dat was dus... En ik ben ook vergeten te vragen. Maar ik moet vandaag toch nog weer hier en daar naartoe. Dus komt allemaal wel goed. En dan sla ik er gewoon een week over. Maakt het ook niet uit. Nee toch? Wat moet je? Nou, jullie zijn maaf. Vooral die. Deze maaf. Nee? Ja, een meisje. Ja, je bent een lief hoor. Rijka, kom eens hier. Kom eens erbij. Zo. En, joho. Grote. Nee, grote. Grote meid. Lekker. Oh, dat vind ik zo lekker. En dat nekkie. Hier. En dan komt kanaf. Hé. Nou weer op de grond. En je maakt mijn broek ook vuil. Kijk, weer afskuieren. Haren blijf je houden, maar geen witte vlekken op mijn broek. Nee, dat wil ik niet hebben, nee. Maar het komt allemaal goed, lieve vrienden. Ik zou zeggen, geniet gewoon van het prachtige mooie weer nou. Het grijs is hier al in Nederland voorbij. Althans, Noord-Holland. Waar grijs en grauw was, daar is het nu voorbij. Ja, laat het hopen dat het bij jullie ook zoiets. Ik weet wel dat in het midden van het land meer naar het zuiden toe, dat het daar wel al de zon scheen, maar hier dus niet. En we hebben nou ook zonneschijn. Ja, en dat vind ik fijn. Oké, lieve vrienden, ik ga gauw... Ja, meisje, nog eentje met de pootjes op mijn broek. Maar ik ga er vandoor. En ik moet ook nog telefoontjes plegen, want ik moet een andere rollator. En ik heb een andere rollator gezien. Maar dat was niet opgenomen. Nee, en dat vind ik vervelend. Ja, dat vind ik helemaal niet fijn. Dus. En ik zie ook dat Marianne Boon mij nodig heeft. Nou, ik kom eraan om Marianne, dus rustig aan. Ik zou zeggen, groetjes, kusjes en liefst van ons hier over van Corina en de Beestenboel. En tot later. Doei! Kijk, een parendans maken die twee. Ja, ik heb de honden bij me. Sorry, lieve vrienden, maar het is even niet anders. Maar ik zag in ene deze twee mooi bij elkaar. En dat komt niet later, want daar hebben we het van te filmen. Zo mooi. Nou zijn ze achter elkaar, maar ze waren er net echt voor elkaar in. Zo mooi. Ja, nou ik moet weer sluiten op het gras. Mag je op de dinges? Nee. Waar zijn ze nou? Misschien... Oh, dat ben ik zelf weer. Nou ja, ook leuk, ja. Ook leuk. Ja, maakt niet uit. Nee, kijk. Daar zijn ze, de dames. Ho, kom hier. Die mogen niet de weg op. Verdorie. Hé, hey,
Dus ja, lieve vrienden, ik sluit eraf, anders gaat het hier weer mis. Toedeledokies, tot straks. Ja, lieve vrienden, daar ben ik weer even. Ja, dat moet toch kunnen? Ja, jullie weten dat ik die vogel, die mooie vogel, die hele mooie, ja, wat voor een dat zijn, ik weet het niet. Maar in ieder geval, noem het maar even voor het gemak vogels, want dat is het ook. Die hele mooie. Dat is een paradans deden. Ik vond dat geweldig mooi, ja. En nou ja, Astrid is al langer geweest. Mary is geweest. Die heeft voor mij mijn rollator weggebracht. De fietsenwinkel. Hij kan hem maken. Ik koop er even goed een andere erbij. Want dan heb ik er twee. Je weet me nooit wat er kan gebeuren. Dat zie je nou allemaal weer. En dan kan ik die geleend hebben van Mary weer terug. Want dan heeft zij er ook weer twee. Eentje van in huis en eentje van mee. En daar gaat het toch om, ja. Ik ga nu, ik heb alles klaar wat ik klaar moest hebben. Dat breng ik naar Bruna. En ik denk dat ik daarna lekker even Elwin meeneem de dijk op. Want het is toch wel ja, een enkel knap weer. En dan kan ze toch eventjes lekker zonder Rijka. Eventjes Rijka alleen en Elwin mee. Moet ook een keer kunnen. Ja, en de volgende keer neem ik Rijka eens een keer mee als ik naar Mary op bezoek ga. Ja. Of bij wie dan ook. Rijka, die is makkelijker om mee te nemen als je op bezoek gaat bij Elwin. Ja, toch? Maar in ieder geval, ik heb ook ontzettend veel pijn in mijn onderrug. Oftewel, mijn lumbago. Ja. Linksonder. Maar ja. We gaan toch door. Mijn booster die staat al in de tuin. Die heb ik eruit moeten halen uit de schuur vanwege de rollator. En ja, komt allemaal verder zo goed. Toch? Ja. Maar oké. Okay. Het ligt nou lekker nog te slapen. Maar ik ga nou eerst toch alleen weg. Want ik moet eerst wat wegbrengen. Ja. En dat komt allemaal goed. En dan hebben ze het in ieder geval morgen lekker binnen in hun huis door de brievenbus. Ja, en ik zie al dat het 3:15 is, dus ik ga opschieten en ik zou zeggen tot later. Doei! Ja, lieve vriend, ik ben er weer eventjes. Ik ben niet naar de dijk geweest met Elwing, want het was zo roetje koud. Alleen nog al naar de Bruna toe, want daar moest ik wezen en het was echt zo giga koud. Dus ik had wel handschoenen aan. Maar het leek er alsof ik geen handschoenen aan had. Want ik verging van de pijn, van de kou. En ik heb nog pijn hoor, daardoor. Maar ja, ik moet het nou, ja, dat heb ik wel vaker. Als ik dus echt, dat het echt goed koud is. En je hebt handschoenen aan en dat helpt dan al niet. Dat je dan nog kou krijgt en pijn door die kou krijgt. Begin ik te verkrampen, sowieso. Het begint in mijn nek. Nou, dat wil je niet weten hoeveel pijn ik daardoor krijg. Maar dat komt omdat mijn nekwervels zijn versleten. En ja, en als je het koud hebt, je gaat je heel anders houden. Dat weet je denk ik zelf ook wel. Je gaat je... Hè, zo. Maar dat moet je eigenlijk niet doen. Maar je kan niet anders. Nee, omdat het te koud is. Maar, oh, ik denk, bekijk het maar. Ik ga niet meer haar naar de dijk. Nee, echt niet. En ik heb mijn vest even uitgedaan, omdat het, ja, ik denk ik moet toch even een beetje vrijheid hebben. De vest belemmert ook wel eens. Maar in ieder geval, daar ben ik met een vlog bezig. Daar het lijntje loopt. En als dat klaar is, kan ik hem naar YouTube brengen. En dan moet ik toch weer naar buiten. Maar ja, nou is het weer mooi weer. Nou dat de zon ondergaat. De lucht is helemaal strak blauw. Geen wolk. Ja, achter de kerk zie ik twee wolken drijven. Maar oké, dat zijn er maar twee. Maar vanmiddag op een gegeven moment, het werd ineens bewolkt en donker en triest en grauw. Ik denk, nou, er komt een bak regen aan, daarom is het ook zo koud, weet je. Maar ja, het zou ook kouder worden, had men gezegd. Maar ja, het hele nieuws, dat liegt en bedriegt de boek bij elkaar.
Want dat zullen ze wel moeten, denk ik. Ja, maar oké, ik bemoei me er verder niet mee. Maar ja, het weer, dat is ook maar een voorspelling. Je weet het nooit niet. Je moet altijd maar afwachten wat het weer ons geven wil. Of het nou zonnetje is of regen. Maakt twee keer niks uit. We hebben het gewoon maar mee te dealen. Ja, toch? Ja. En nou ligt Elwin lekker naast me op de grond. En Rijka die is er eigen aan het schoonpoetsen op de bank. Moet ook allemaal kunnen. Hè, Rijka? Rijka? Rijka! Hoi! Wat is er nou? Nee, er is niks. Hier zit je zelf. Hier zit vrouwtje. Tot raam heen, ja. Oh, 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 ja. Oh, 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 oh. Zo. Dikke grote gaat. Staat je belhamels. Hé? Ja. Maar oké, okay, ja, lieve vrienden. Ik zou zeggen, geniet verder. Ik maak er eigenlijk gelijk maar een einde aan, want ik ben ook moe. Ik wil vanavond op tijd naar bed toe, als er niks tussen komt. En ja, dan zou ik zeggen, want gisteravond, nou, je wilt niet weten. Mijn telefoon, die stond rood gloeiend, hè. Zowel de huistelefoon, zowel deze telefoon. Ja, stond rood gloeiend. Dan weer die, dan weer die, dan weer die. En er was een nieuw programma. Tenminste, een nieuw programma. Robert en Brink met Al Je Nietjes Laf in een nieuw jasje vanwege die anderhalve meter gedoe. Dus ja, dat wou ik graag zien. Maar, en iedereen weet dat ik dat graag wil zien. Schijnbaar hebben ze zelf geen tv-gids of wat dan ook. Nou ja, tegenwoordig heeft iedere televisie een tv-gids. Dus... Maar ze schijnen het niet te weten en zo. Nou, de volgende keer, ik neem gewoon niet meer op. Nee, wie het ook mag wezen. Maar ja, mijn zwager, Jan van Dam, Karin. Ik ben gek, laat ik het zo maar zeggen. Ik ben nog gek, maar ik word nog gekker. Dan wil je eigenlijk rust hebben. Eventjes, oh, niks aan je hoofd. Ja, krijg je dat, hè? Maar oké, okay. Er is er ook nog eentje nog gekker dan dat ik ben. En dat is Rijka, hè Rijka? Rijka. Ja, wat moet je? Wat moet je nou? Maar oké, lieve vriend, ik zou zeggen, ook voor zometeen smakelijk eten, bon appetit. Ik vergeet jullie niet. Dus lekker ervan genieten met iedereen die om je heen zit, die bij je zit, die bij je woont. Doe lief, doe aardig. En wees niet boos, nee, want hun kunnen er niks aan doen dat we anderhalve meter van elkaar af moeten zitten. Ik trek me er niks meer van aan, ik leef mijn leven. Pardon? Oh, ik leef dus mijn leven, gistermiddag ook, bij de Vomar in de winkel. Ik had gewoon een wildvreemde man waar ik mee in gesprek was. Ga weg, ga eens weg, een hand gegeven. Ja, dat moet kunnen. Ik bedoel, dat achtelijke gedoe, waar slaat het op? En terreur. Baudet of zoiets. Jongen, je bent een topper. Ja. Ik ga op jou stemmen. Ja. Terrier, ja. Ik ga op jou stemmen. Ik weet niet of ik je naam goed uitspreek, maar dat boeit me ook niet. Maar ik vind jou een topper. Echt. Je bent geweldig. Een man naar mijn hart. Ja. Maar oké, mijn vlog is klaar. Die ga ik eventjes wegbrengen naar YouTube. En daarna ga ik de dames uitlaten. En ik had vanochtend jullie ook meegenomen. Maar ik had enkel... Misschien ik heb jullie altijd nog tegenwoordig bij me. Want ik moet er ook mee bellen en alles. Ja, dus ik heb hem altijd bij me. Maar ik neem nou ook de statief mee. Om de dood eenvoudige reden. Dan kan ik het makkelijker hanteren met camera erin. Dan ik het met mijn handen moet doen. Want dat ding dat is nog zo glad als een... paling, want er zit nog geen
geen hoesje omheen. Karin. Heb ik dat? Ja, dat heb ik. Hoi, schat. Even een moment, ik was net aan het afsluiten met mijn vlog. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet verder van jullie avond. En ik zou zeggen, tot aan de andere kant van de nacht. Tot dan. Mwah.